Hoe wijzig je de ondertitelstijl op Disney Plus als je met een computer bijvoorbeeld een Avenger-film bekijkt? Met andere woorden, hoe wijzig je de grootte, de kleur, de achtergrond enzovoort van de ondertitels op Disney Plus? Blijf kijken! Hallo, ik ben Otto Ome. Welkom op mijn YouTube-kanaal. Als dit de eerste keer is dat je op mijn YouTube-kanaal komt, druk dan even op die abonneerknop en zet ook het belletje aan. We gaan eraan beginnen. Je moet inloggen op Disney Plus en je moet een profiel kiezen. En daarna kies je jouw film, bijvoorbeeld eentje van de Avengers. Om de ondertitels aan te zetten en te wijzigen, zie je rechtsboven een toetsenbord-icoon. Daar klik je op. Je ziet dat de ondertiteling uitstaat, op of. En ik kies Nederlands als mijn ondertiteling. Nu zie je rechtsboven, onder het toetsenbord-icoon, ook een tandwiel-icoon staan. Daar klik je op. Als eerste kan je de lettertypekleur en de transparantie aanpassen. Ik kies geel en 100%. Als tweede de grootte van het lettertype formaat. Daarvoor kies ik het grootste, want ik zie minder goed. Als derde kies ik ook een achtergrondkleur. Ik kies blauw en een transparantie van 75%. Als laatste is er de keuze vensterkleur en transparantie. Dat probeer je zelf maar eens. Een opmerking, deze settings gelden alleen voor deze computer. Als je op een andere computer of televisie gaat kijken, heb je deze instellingen niet en moet je ze opnieuw instellen. De werkwijze is juist hetzelfde. Niet moeilijk, probeer het zelf ook maar eens. Abonneren, delen en reageren!